Fanfare Sint-Jan uit Leijenbroek trekt ook natuurlijk ieder jaar met. Kan natuurlijk niet ontbreken als ze fanfare zitten. Dan moet ze achter de persoon schrijven wie deze ken je op doet. Een wegwiesgeval. Ja, en ook zo kan ze natuurlijk de optocht meetrekken. Dit is wel weer een hele speciale groep. Gekleed in klederdracht zit er een optochthal. En die optochthal die heeft een beetje financiële steun nodig. Die moet gaan opgeknapt worden. Toen hebben ze bedacht dat ze een tegeltje kunt kopen in de optochthal. En dat kent dan de opgangen weer en er staat in de naam op. En deze dames die beelden dat uit. En we gaan dus naar Luc eens kijken of hij zo'n tegeltje heeft weten te bemachtigen. Kan je bij u een tegeltje kopen? Toen zou ze eigenlijk kunnen kopen, ja. En hoeveel moet dat geven? Dat is 3 keer 33 euro. En dan... Maar vandaag doe ik het eigenlijk wel een beetje anders. En dat is? Omdat we alleen maar leven vandaag voor eens en Christoijnen van mij. Oh, dat vind ik geweldig. Ja, zal ik niet alleen geven? Ja, dat lijkt me leuk. Dankjewel. Dat doe je op toch wel. Ja. Oké. Maurice, ik heb een tegeltje. Ja, super gedaan Luc. Hey. Druk naar dicht. Geweldig man, daar kent ze boven in bed hangen. Daar komt er vanavond te hangen. Ja, tuurlijk.